Ga je goed zetten. Smoor er ook uit. De hele buurt goed wel mooi vinden dat we ophouden. Het is onvoorstelbaar vlaggen en ballonnen. Het is een feest zeker, maar het zou mooi het vanzelf net al je ophouden. Maar ik vind het heel mooi dat ze dat. Ik waardeer het wel. Ja, dat schitterend mooi. Ik heb nu de gepensioneerde leeftijd en dan moet je ophouden. Die ene doet me zegt en dan krijgt mijn zoon zegt de pensioen en ik ben een beetje ouder. Ja. Want hoe oud ben je ook precies? Man, je hoop ik 80 worden. Ja, ja. Dit is een hele oude foto. Van 1900. Dat is mijn paken. Mijn oerpaken en dat is mijn paken. Dus het zit echt wel in de game. Ja, het zit echt in de game. Ja, zeker. Ja. We bestaan nog maar 169 hier. Maar en wat doet het jou dan, dat je stoppen, dat het bedrijf stopt? Ja, het is jammer. Ja, wij hebben geen jongens. Wij hebben famkes. En nou, die moeten net slachter worden. Nou ja, dan houdt het op. Nooit ambieerd, nee. En die zus keek net? Nee, alle twee niet. Nee. De winkel wie voor het huis, dus als ik thuis kwam, dan kwamen ze altijd even naar achter. Tuurlijk, het wie druk, maar aan de andere kant wie is het druk altijd. Hier heb je werken. Ja, En wat wie het voor een baas? geweldige baas. Ja? Ja, altijd gezellig, altijd mooi verhaal, altijd enthousiast. En daar ben wij ook altijd geweest. Jou moet dan ook stoppen. Ja, het is gebeurd, helaas. Hoe is dat? Dus, ja, hartstikke jammer. Bij deze een oproep. Wie heeft er werk van mij? Heel graag weer in de winkel. Ja, dat lijkt me hartstikke leuk. Ja. Hartelijk bedankt, jongen. Ja, ja, ja. Nou, je bent altijd heel ambitieus geweest hè, in je werk. Samprot hebt prijzen in Ja, ik ben een te enthousiaste van de titeling. Om zo maar te zeggen. En ze, ja, maar dat ik ook mooi zo. Want wij ergens omhoog dat we de willen winnen. Dat is daar apart wie met voetbal ontwikkeld zou, dat wordt winnen. No? Ja? Ja, fanatiek baas. Gezond in, hè? Ja, wees. Deze dag dat is heel bijzonder. Emotioneel natuurlijk, hè. Vanmorgen vroeg al kreeg ik de appjes al toegestuurd. En ja, voor Sjerp was het hier emotioneel, maar voor mij thuis. Ik heb 20 jaar gewerkt. Ja, toen ben ik net goed en ik was verplicht om eruit te gaan. Nou, je weet het, hebben we het ook oud. Ja. Ik ben, we hebben altijd werkt. Ja, zeker. En ons is mooi plezier. Ja. Nou, wij werken tegen meer dan 100 uren. Ja. Maar, en nou komt hij thuis. Een dokter Tuin, hè? Ik zei, man, wat moet hij nou doen? Ik zei, nou, we hebben een hele grote tuin. Hij komt in de winkel, ik heb het geleerd, moest in de tuin. Nou, maar dat zei ik zo net. Nee, dat zei ik zo net. Maar ja, goed, ja. Wij vullen er wel in fietsen, ik heb nog een beestje, ja, dat komt ook. Weer beestjes. Hè? Het Noord staat uit. Ja, het doet ja. Ja. En als de pakjes... Lottie, ja jongen? Ja, buurman te werken. het is voorbij. Die mooie tijd. En dan is Blom, slagerij, sinds 1854. En tot dit momentje nog wat? Ik ga geen trainen in eigen. Van de morgen wel. Ja, van de morgen petit. Wie het was, maar nou net meer. Het is kleer. Ook zwijmerziel, het is geschikt.